Ja, ik heb net een leuke challenge opgenomen met Shahid, Dutch Performante. We gingen koken. Beiden kunnen dat niet. En ja, ik heb gewonnen, kan ik zeggen. Kan hij een beetje koken? Nee. Dus we gingen koken, we gingen een challenge doen. Degene die het slechtst had gekookt, die moest in de bikini hier over de straat heen lopen. En ik ben in Amsterdam geboren. Ik kom hier naar Rotterdam. Ja, dan weet je wel wie de verliezer is, hè? Wat heb je gekookt? Het was zo moeilijk dat je hem niet meer weet. Zo moeilijk ook. In ieder geval, wat ik wel heb gedaan is een omeletje gekookt. Zo, zo. Dat is het enige ook wat ik kan. Maar is in ieder geval achtergekomen. Als je wel de kwaliteit hebt, vooral de schelpjes en een beetje die scheermesjes. Als je die goed kiest als zeg maar kwaliteit en je gooit ze in de pan. Een beetje peper, boter, olie, klaar. Lukt alles. En hoe staat het ervoor? Vakje tof? Gaat het door? Ja, over twee weken in Hasselt. Twee weken in Hasselt. Een lastige, dat is een goede vraag wat je stelt. Glory monitort de situatie. Want het is een rust voor de duidelijkheid. Precies. We weten wat er aan de hand is. Ja, je weet wat er nu aan de hand is. Kijk, vanuit sportief oogpunt wil ik gewoon dat het doorgaat. Ik wil wereldkampioen worden. Maar gezien de wereldsituatie kan ik ook gewoon begrijpen dat de partij niet doorgaat. Dus het is nog even afwachten. Er moet wat gebeuren. En dat probeert iedereen te doen. Vooral vanuit de NAVO probeert iedereen dat te doen. Vanuit verschillende landen proberen we dat te doen. En je merkt ook dat bepaalde grote sportorganisaties ook zeggen van kom je uit Rusland, dan heb je het lastig. Dan krijg je het lastig. En dat proberen ze nu ook te doen met allerlei verschillende sporters. Dus ik begrijp het enigszins, maar ik vind het heel sneu voor de individuele vechter. Want ja, Artem is gewoon een kampioen binnen de ring, buiten de ring. Is een role model voor de sport. En ik zou het zonde vinden als dat niet doorgaat, de wedstrijd. Maar ik zou het wel snappen als Glory daarin een statement maakt. Ja. Wat is de band met Louis? Nou, gaat hem een tijdje terug. Hij traint een beetje in de buurt waar ik woon. En de man die dat faciliteert ken ik ook redelijk. En zei, kom eens een keertje kijken bij Louis. Want hij kwam wel eens een keertje eten. Ik denk, wat doet die jongen dan, joh? En dan, onwijs aardig gast. Ik kon me niet voorstellen dat een killer was in die ring. En ik denk, dan moet ik een beetje kijken. Nou, en als je dan ziet, zo bloedfanatiek. En die sport zelf heeft natuurlijk best af en toe een beetje een negatieve invloed en aanhang bij mensen. Maar hier zo, die gozer is zo lief, zo aardig, zo family man. Zoek je helemaal niks achter. Maar op het moment dat hij de ring gaat, het is een beetje vergelijkbaar wat ze nou vandaag hier gedaan hebben. Een beetje een challenge onder elkaar. In mijn ring, dat is de keuken natuurlijk. Wie dan het beste het leukste kon koken. Maar ook daar tijdens heel erg competitief. En gewoon alleen maar willen winnen. Willen winnen. En eigenlijk een beetje zuur zijn als er eentje verliest. Maar het is zonder goed doel op, hè. Iedereen heeft gewoon genoeid aan 5-5 voor de Oekraïne. Dus alles leuk. En de band met Lou is gezellig. Een leuke familie, trainen leuk. Ze komen hier af en toe wat hapjes doen als het om de PR-technische dingen gaat. Mm-hmm. En met name omdat hij altijd voor goud gaat. Nou, dat is natuurlijk een grappie, maar het is wel leuk. Toen we elkaar een maandje geleden spraken, zag ik je al overal. Maar nu zat je ook weer bij Johnny de Mol aan tafel. Ja. Je regelt zelf gewoon dat je gaat promoten met Herman de Blijker onder andere. Ja. Ja, het gaat steeds gekker. Het wordt steeds gekker, ja. Ik vind het leuk. Maar uiteraard blijf ik wel een sportman, dus ik weet waarvoor ik het doe. Ik ga niet naast mijn schoenen lopen, maar zoals je vorige keer zei, we werken aan mijn charisma, toch? Dus het gaat de goede kant op. Ja, ja, Louis is een topper in de game. Heeft al jarenlang bij andere organisaties zijn ding mogen doen. Bij Infusion is hij kampioen geweest. Light heavyweight en heavyweight. Dus wat dat betreft is het een hele goede vechter. Technisch ontzettend goed. Ja, en nu moet hij in Glory laten zien hoe goed hij is. Dat heeft hij de laatste tijd ook wel laten zien met alle andere wedstrijden die hij gevochten heeft. Maar nu wil hij de absolute top. En dat is wereldkampioen worden. En ik ben benieuwd hoe dat gaat aflopen tegen Vartem Vakitov. Ik kende hem niet persoonlijk, zeg maar. Pas echt van het laatste jaar dat ik hem echt persoonlijk ken. Maar hij groeit wel. Echt insane. Snap je? Je hebt de Balder de Rico. Alleen hij hoort er wel bij, vind ik. En, nu al? Ja, vind ik wel. Ik denk ook zijn gewicht, hij is droog, hij is echt een Spartaan, zeg maar. Oh, echt een Spartaan is het. Dus ik moet zeggen, hij gaat echt wel ver komen, 100%. Hoe hij technisch is dat hij heel goed de stoot kan ontwijken. Dus als er een aanval komt, dat kan hij heel goed ontwijken. Hij is snel? Ja, zijn ogen, dus zijn reactievermogen. Dus als een stoter aankomt, je kan blijven hangen, dan krijg je hem tegen je neus. Of je kan hem ontwijken en meteen counteren.
Ik heb hem af en toe wel eens gezegd van Louis, als je iemand laat missen, dat kan je heel goed. Maar probeer ook direct te counteren met een combinatie stoten en een trap erachteraan. Dus wat dat betreft heb ik het ook in een aantal wedstrijden gezien dat hij het ook echt wel oppakt. Ik wil niet zeggen dat ik zijn adviseur ben of wat dan ook, want hij heeft een hele goede trainer. En die moeten het vooral blijven doen. Maar ik zie wel dat hij de laatste periode heel veel vooruitgang gemaakt heeft. Nou, hij gebruikt meer zijn trappen ook. Want hij kan heel goed boksen. Maar ik vond ook dat hij af en toe gewoon te weinig zijn trappen gebruikte. Die gebruikt hij ook veel meer nu. En dat doet hij gewoon geweldig. Dus hij heeft alles in zich. Hij heeft alle wapens, alle tools heeft hij om kampioen te worden. Alleen moet het nog wel gebeuren tegenover ook een hele goede tegenstander. Ja, het is gewoon eigenlijk een veel te goede gast eigenlijk. Te lief. Ja. Misschien moet hij even iets meer in de strijd gewoon meer zeggen. Dus, maar we gaan hem allemaal helpen. Dus iedereen moet een keertje leren. Ik weet niet of het nodig is dat je ook echt een klootzak bent. Maar dat is hij niet. Nee, je hoeft geen bad guy te zijn, denk ik. Als je kijkt, Rico is ook een good guy. En die kan het ook verschoppen. Alleen gewoon lekker mondig zijn en gewoon je ding doen. En hij laat het zien in de ring. En dat respecteer ik ook. En hij gaat er gewoon vol gas mee. Ja. En ik vind dat wel echt respect. Want je moet echt heel veel voor laten. Als je dan kijkt in die periode dat ik het deed. Echt een paar maandjes trainen en slapen, eten. Maar als je kijkt hoe hij zijn hele leven... respect. Ja. Het is niet een voetbalwedstrijd wat je speelt. Oh? Nee. Jij vindt dit leuker dan voetbal? Leuker? Nou, dit is lastiger. Want als je bij voetbal één keer zaterdag verliest... En of een blunder maakt, dan kan je het die week later weer goed maken. En dat heb je met kickboksen, dat ga je echt weken en soms maanden ga je naar die wedstrijd toe. En als je dan een keer faalt, dan achterhaalt dat je heel lang. En wat is er dan voor nodig dat we Louis Tavares in hetzelfde rijtje gaan noemen als een Badder, als een Rico? Als Louis laat zien op 19 maart dat hij over Artem heen kan lopen, dat hij hem echt... in 1-2 rondes afmaakt en daarna dominant is in de light heavyweight, vervolgens naar de heavyweights gaat en daar iedereen aanpakt, dan gaan we hem in het rijtje noemen. Maar dan dat duurt nog wel een paar jaar. Dat duurt zeker nog een paar jaar. Dus het is geen illusie, althans maak jezelf niet gek. Dat na deze wedstrijd, als hij wint, dat hij meteen overal bekend is. En overal in de wereld zal iedereen zijn naam kennen. Dat zal het zeker niet zijn, maar dat is wel een eerste stap. Ja, en hij is goed op weg. Hij is zeker goed op weg en ik hoop dat hij deze stap voort kan zetten. Want het is ook een rolmodel. Hij is echt wel heel goed en het is een aardige jongen, welbespraakt, ziet er goed uit, heeft zijn woordje klaar. Ik zeg Louis, ga zo door. Wat wordt het doel na Hasselt? Wat wordt het doel na Hasselt? Het ligt eraan. Als ik kampioen ben, dan ga ik voor de money fights natuurlijk, heb ik al eerder gezegd. Dat zijn partijen waar ik het graag voor doe. Kijk ook met een schuine oog naar het heavyweight divisie. Maar als het niet voor de titel is, ik wil wel eens kampioen worden. Ja. Dus dan kan het zomaar zijn dat mijn plannen even worden uitgesteld. Ja, ik heb begrepen dat een van de plannen is om Ahoy uit te gaan verkopen. 100%, dat heb je goed gezien. Dat heb ik goed gehoord en dat gaat ook zeker gebeuren. Dus daarom doen we dit ook allemaal. Wat is er voor nodig dan om Ahoy uit te kunnen verkopen? Moet je dan nog bekender worden? We moeten ervoor zorgen dat we een soort community creëren. Dat iedereen erin gaat geloven dat het kan. En daar zijn we goed op weg mee. Ja, maar wat bedoel je dan? Wat kan en hoe ga je dat doen? De bekendheid is goed. Alleen dat moet je nu gaan omzetten in kaartverkoop. Dat is al niet slecht. Alleen dat kan veel beter. En als je Ahoy wil uitverkopen, dat is... Hoeveel mensen past er in Ahoy? Ja, 12.000. Ja, dus dan zou je voor elkaar moeten krijgen dat 12.000 man naar mij moeten komen kijken. En dat is zeker mogelijk. Maar daar zijn we ook goed mee bezig. Ken je Mart Hoogkamer? Ja, Mart Hoogkamer, kijk wel. Ik wil zwemmen in Bacardi Lemon. Ja, maar hij kan Ahoy uitverkopen. Dan moet het Louis Tavares toch ook wel lukken? Sowieso. Dat is sowieso lukken. Vooral als Rotterdammer zijnde, toch? Ja, heel Rotterdam loopt uit. Precies. Ja, in jouw achtertuin. Ja, zeker weten. Eerst nog even Hasselt. Ja. Wat is er nog 2 weken te gaan? Ja. Hoe ziet dat eruit, die 2 weken? Ik train tot dinsdag. Heb ik gewoon mijn volledige trainingsschema. En na dinsdag gaan we rustig afbouwen. De trainingen worden dan korter, maar wel intensiever.
En dan gaan we rustig taperen naar de wedstrijd toe. En dan heb je ook nog de mediaweek. Dat begint maandag. Nog meer media? Ja, sorry. Correctie. De fight week. Oké. En dan moet je gewicht gaan maken. Oh ja. Dat soort dingen. En dan is de dag voor de wedstrijd is nog de weging. Moet je op gewicht zijn. Als het moet. Dit keer. Als. En daarna, dan is het knallen. Zaterdag. Ja. Krijg je zo'n stare-down? Dat vind ik persoonlijk altijd zo'n showtje. Ja. Ja, hoort erbij toch? Ja, ja, ja. Maar jij bent gewoon een goede gast. Jij gaat daar niet ineens een beuk uitdelen. Dat gaat die Rus ook niet doen. Nee, die Rus gaat het ook niet doen. Als die komt, doet hij het zeker sowieso niet. Maar ik ben er ook niet van. Tenzij het bij mij doet, heb je wel een probleem. Maar zelf ben ik er niet van. Nee, toch? Nee. Ik vind het wel van het opgeklopte gedoe. Om van die agressieve gasten eromheen. Ja, bewaar het maar lekker voor als het moet in de ring.